terug. In deze video ga ik Look Fantastic Celebration of Beauty Beautybox unboxen. Vergeet niet te liken en als je wilt abonneren voor mijn kanaal. De eerste product is wel interessant. Dat is exfoliant voor je lichaam van Ameliorate. Deze product bevat een hydraterende complex voor je lichaam met deze letters of nummertjes. Die gebruik je tijdens de douche. Je doet dat op je lichaam en dan wacht 2-3 minuten en was die af. Ze beloven dat deze product maakt je lichaam vrij van ingegroeide haren, bampen, huid of ook heel droge huid. Die is met exfoliant effect en die ruikt gentle als een crème. De volgende product is gemaakt in Duitsland en die is van Sina en dat is een oogliner in de kleur van bruin. Ik heb dat eigenlijk al geproefd, dus ik laat je zien hoe dit uitziet. Ik vind dat best wel een leuke oogliner. Oké, dat is het. Ik doe gewoon nooit te veel. Ik vind dat oogliner nog een keer heel leuk. Met die applicator heel thin en precies. Ik ben een beetje bang dat die gaat heel snel droog. Omdat ik heb een gelijke eyeliner gekregen van een goodiebox. En na 5 of 4 gebruiken ging die droog. Dus ik hoop dat deze blijft langer. Gewoon goed. Maar ja. Fingers crossed. Hier hebben we een brightening maskertje gekregen van Beauty Pro. Die doe je op je huid voor 15-20 minuten. En daarna hoef je niet uit te spoelen. Je moet die serum die nog blijft op je gezicht gewoon inmasseren. Deze collagenen mask belooft ook anti-aging te zijn. Dus met lifting effect. Ik heb geen idee of ik dat nodig heb. Maar als het brightening is, heb ik dat wel nodig. Ik hou van bright skin glow en etc. Dus er staat anti-age, maar ik denk dat het niet een nadeel van dit maskertje is. Het volgende product hebben we al gekregen vorig jaar. Het is een lipbalm van By Terry. Ik heb die in een Beauty Advent Calendar gekregen, denk ik, van Look Fantastic. Niet zeker. Dit is een dure product en vorig jaar toen ik dat heb gekregen in een Advent Calendar was het niet van leuke geur. Maar deze keer, de geur is wel leuk. Dus ik weet het niet. Nu ben ik wel blij. Ik heb dat al geprobeerd, zeker. Die maakt je lippen heel zacht en ook een beetje shine heb je op je lippen. De kleur is een klein beetje paars. Of wit paars. Dat vind ik niet echt leuk. Want dan heb je je lippen tint als een zieke persoon. Ja, ik zal meer roze leuker vinden of rooier. Maar ja, paars is niet een tint die ik heel leuk vind. De volgende product is een haar beauty product en dat is van Christopher Ben. En dat is een hydraterend maskertje voor je haar met aloe vera. Die doe je op de schone haar, dus na shampoo tijdens de douche. En die blijft in je haar voor, op de verpakking staat 2 minuten, maar dan in de leaflet staat tot en met 10 minuten. Doe dan 5. Of hoeveel je wilt. Dat doe je op je haar en niet alleen op je puntjes, maar ook kun je lekker hierin masseren in je hoofd. Dan vergeet niet om heel goed uit te spoelen en je haar is heel gehydrateerd. Ik heb dat al, denk ik gisterenochtend gebruikt en het is oké. Niks slechts. De geur is oké. Ook. Dus ik vind dat best wel een leuk maskertje. En de volgende product en de laatste, het is een oogcreme van SWR Laboratories Dermatology. En dat is een palpebral crème. Whatever that is. Deze product bevat hyaluronic acid, die hou ik van, maar ook omega 3, 6 en 9. Deze oogcreme is voor je ogen en die belooft om een protectie voor je ogen te geven voor 24 uur. Dus die gebruik je 1 keer per dag. Op de verpakking staat ook dat je die moet voor een hele gevoelige, rode, geïrriteerde
huid van onder je ogen gebruiken. Ik denk daarom heeft die ook geen geur. Gaan we die een beetje proeven. Ik heb niks onder mijn ogen, geen crème of gewoon niks. Op de leaflet staat ook dat je deze moet met je ringvinger inmasseren. En ringvinger, omdat die is niet muscled en dan je doet het heel zachtjes. Maar wat ik dacht, als je gaat elke dag met je ringvinger dat inmasseren, dan is het de meest muscled vinger van je hand. Dus ik doe dat met whatever vinger ik wil. Oké, nog een oogcrème en ik merk niks bizars. Het voelt goed. Zonder geur. Gaan we 24 uur wachten. Het staat ook dat het voor geïrriteerde huid is. Dus ik denk soms heb je dat echt nodig. Dat de huid onder je ogen is wel rood. Misschien dan in die geval is deze crème vooral goed. Oké, dat was het over Look Fantastic Celebration of Beauty box. Ik vind deze box heel leuk. Eigenlijk heel veel producten ga ik wel gebruiken. En die producten vind ik ook geweldig, zal je zeggen. Dus ja, goede box. Ik zal zeggen tot volgende keer. En goede avond of goede dag. Doei!